Gezondheidswerkers moeten bewust worden gemaakt, evenals de nodige vaardigheden worden bijgebracht om te kunnen omgaan met lichamelijk geweld bij vrouwen. In dat kader organiseert het EFS College COFAP in samenwerking met het Canada Fund for Local Initiatives het Strengthening the Health System to Address Violence Against Women project. Het project bestaat uit twee trainingstrajecten. In het eerste deel wordt ingegaan op het vormen van gezondheidswerkers tot erkende trainers. En in het tweede deel zal de première focus worden gelegd op het aanbrengen van vaardigheden over hoe op een correcte manier om te gaan met slachtoffers en mogelijk ook te herkennen. Voor het doen welslagen van de training is vandaag een bijeenkomst geweest bij belanghebbenden in de gezondheidszorg. Om met hun inzichten te werken, zegt Audrey Siem, hoofd van het bestuursbureau van het EFS College COFAP. Om te komen tot een echte Surinaamse situatie waarbij het niet alleen gaat om theorie en dat wij een heleboel procedures aan de mensen voorleggen tijdens training, wilden we ervoor zorgen dat er ook Surinaams content in de training kwam. Daarom zijn we dan in samenwerking hebben we dan de stakeholders binnen de Surinaamse gemeenschap uitgenodigd om met ons te zitten en ons te brainstormen. Om te kijken naar het netwerk. Wat is er het netwerk in Suriname? Wat is de situatie in Suriname? Waar kan men aankloppen in Suriname? Zodat wanneer wij de training verzorgen, dat wij de Surinaamse situatie meegeven aan de participanten en dat het praktisch is en dat het te gebruiken is en dat het niet alleen maar een theoretische training is. Vandaar dat wij de stakeholders vandaag hebben uitgenodigd om eerste aanzet te geven om te kijken naar het content van de training. CM is verder van mening dat het trainen van deze groep heel belangrijk is, omdat het kan bijdragen aan het verminderen van de slachtoffers. Wanneer iemand zo geweld heeft meegemaakt en een van de eerste personen waarmee ze in contact komen is de arts, de gezondheidswerker, de verpleegkundige. En dat is meestal de enige plek waar de partner of de dader er niet bij is. Als je naar de arts gaat of als je naar de gezondheidsinstelling gaat, ga je meestal alleen naar binnen. Jij bent alleen daar. En dat is nou net het moment dat jij als verpleegkundige met zo iemand kan praten en en hulp kan bieden. De trainingen uit dit project beginnen in september.